Goeie. Grutte koppen in de kranten. Friezen waaien te vier voort van een pinautomaat. Daar schrok ik net zo van. Wij waaien overal altijd wel naar nou. Maar ik schrok wel van de ambtelijke benadering over het probleem van de afstand aan een pinautomaat. Het blijkt dat wettelijk tastingen is dat 0,24% van de bevolking verder als 5 kilometer van zijn apparaat afwaaien mij. Wat is dat nu voor percentage? 0,24%. Dat is een groep mensen die je wel in hoeken schoppen kennen of zo. Ambtenaren die had das neer te dwaan. Ja, dat zeg ik net, maar dat zei het elke niet. Ik alle leur die wel binnen 5 kilometer van een pinautomaat afwaaien. Dus die ambtenaren die rekken niet terug. Dan blijkt dat 0,33% van de totale Nederlandse bevolking verder als 5 kilometer van een pinautomaat afwaaien. Jeetje, dit is allerverschrikkelijkst. Slimmer als de Tesla-affaire. Wat hè? Dit komt harder om als 2 jaar corona of de oorlog in Oekraïne. Je moet wat aan dien worden. Slag heel Nederland dagelijks vol pinautomaten. En dan moet die opladers van de elektrische auto's maar even wachten. Maar we binnen er net. Want dan blijkt dat krijgen wij Friezen, die het al zo op de skopstoel zitten, ik nog het vierste van de pinautomaat afwaaien. Het is een ijskoud cijfer. 2,3% van de Friezen wendt het verder als 5 kilometer af van een pinautomaat. Dat bin pak een beetje aan 15.000 arme, zielige, verhoedoeke Friezen die het saffier van een pinautomaat afwaaien dat ze net volslijn meidwaan kennen in de meerskip. Dan ga je zoveel yield dat je mooi op de romte waaien kennen en dan kan je net bij je yield komen. En als je op 5004 meter van een pinautomaat afwaaien, dan ben je een verhoedoeke mees. Ik stel voor dat er zo gauw mogelijk een aparte politieke partij oprichten worden zal. De PAP, de Pinautomatenpartij, die het strijden zal om de Friezen uit haar isolement te squorren. In het eerste ongen koersen ze op die 0,24%, maar dat moet daarna ik onvallen worden. Elke Nederlander, elke Fries, maar net verder dan 5 kilometer voort van een pinautomaat waaien. Of zou het handiger wezen om dit soort passenberichten maar in de papierbak te smeten?